welcome. This is the love reading for the month of Maart 2020. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. This is the Liefde Lezing voor de luchtmensen. Dat is voor de Waterman, de Tweeling en de Weegschaal. Eerst krijgen jullie de algemeen lezing voor de maand. En dan, stap voor stap, krijg je Waterman, Weegschaal en dan... Ja, Waterman Tweeling en dan Weegschaal. Je gebruikt de stamp beneden. Dus als je bij een Waterman mensen gaat voor de stamp beneden deze video. En kan je gewoon kiezen op de tijdlijn. En het neem je naar echt op de punt van waar je lezen begint. Oké? Nou, als ik heb gezegd, vanaf nu krijgen jullie alle liefde lezen voor de maand. Dus je krijgt een maand te lezen en de liefde lezen. Daar is meer dat gaat uitkomen op de kanalen. Dus kijk even daarna. Maar vanaf nu doen wij de liefde lezen op deze manier. Per element, omdat je moet leren. Wat element ben jij? Oké, en jullie zijn de luchtelement. Jullie zijn Waterman, Tweeling en Weegschaal. Nou, in deze maand, wij hebben 4 weken. En met de 4 weken, we hebben de energie van karma. Daar zijn karmatic relationships dat jullie zitten aan te werken. Oké? Dus daar is heel veel karmatic relationships dat jullie luchtmenten zit te werken. En sommige van jullie de karmatic relatie kennen met mensen dat wonen in een onderwoonplaats of een onderland. Dus als je bent in een relatie met mensen die woont in andere plaatsen of andere woonplaatsen of in een ander land, hier zie je dat is een karmatic relatie. Nou, het kan de energie van een scorpion of een stierpersoon. Dus sommige van jullie, als je bent in een relatie met een scorpion of een stierpersoon, deze persoon woont in een andere woonplaats of in een ander land. Hier heb je best wel wat last van in deze maand, maar het is gewoon karma. Er is geen eind van de relatie. Het is gewoon dat dit is gewoon karmatic relatie. Dus het kan dat in deze maand ga je iemand ontmoeten die woont in een ander woonplaats of een ander land. En of je woont in een ander land en je zit in een relatie met dat persoon. Maar het is meer karmatic en het is met een scorpionnetje. Het is met een scorpionnetje, oké? Alright. Nou, wat we hebben ook in de tweede week is vrijheid. Dus sommige van jullie is vrij en je wil reconciliate met een ex. Oké, dus een ex komt terug. Dus iemand van de verleden komt terug in je leven. Deze persoon is een boodschatter of het is een maag mensen. Oké, dus sommige van jullie dat is vrij. Je bent out of een relatie. Je bent vrij out of een relatie. Ik zie dat iemand van de verleden wil terug en is een boodschatter of een maakpersoon. Oké, voor sommige van jullie kennen boodschappen, voor sommige van jullie kennen maakmensen. Nou, wat dit precies zeggen is dat mensen die zijn vrij out of een relatie, daar is de kans dat iemand komt terug. Dus een ex wil weer terug in je leven. Is het verstandig? Ja. Omdat je gaat even klaren some emotional issues en situatie. Het is zoals als de relatie was vrijgelopen zonder dat je kon issues en situatie clear. En nu deze persoon gaat even terugkomen in je leven om deze emotional echt te clear. Oké, en dit is best wel positief. Dus vrijheid in deze tijd. Vrijheid. However, het gebeurt. Vrijheid komt op voor jullie in deze tijd. Het is een goede tijd om jezelf te vrij. Weet je, als je bent in getrokken in een relatie, je laat jezelf vrij uit deze relatie.
Maar ook mensen, dat is vrij. Ik zie dat de ex willen terug bij jou komen. En dat is een boodschapperpersoon. Oké, dus realiseer dat. Voor de mensen die is in samenleven contracten of is getrouwd. Ik zie dat je moet de tijd nemen om deze persoon samen te leren kennen. Oké, so it says, je bent net getrouwd en je denkt, joh, nou zie je de persoon voor wie de persoon is. En nou, je wil even, even beslissen als je wil doorgaan met de relatie. En ik zie dat mensen dat is getrouwd of in een samenleving relatie met een vis, een stier of een tweeling. Ik zie dat dit is de issue en de situatie dat je hebt mee te krijgen of mee te werken. Dus als je bent getrouwd, en whatever the issue is, als je bent getrouwd met deze persoon, whatever the issue dat is gespeeld in je leven. Ik zie dat hier, wat heb je mee te maken, is dat mensen die is getrouwd met de vis, de stier of de tweeling, daar heb je best wel wat problemen hiermee. En in plaats van je neemt om ook de relatie te verstoppen, het is beter om even de persoon meer te leren kennen dan je gaat alles ingooien en uit de relatie gaan stappen. Even geef de persoon tijd om even leren kennen. Soms, ja, niemand is perfect. Misschien zie je iets bij de persoon dat je hebt niet gezien daarvoor. En niemand is perfect. Leer kennen. Oké? Je moet deze persoon leren kennen. Nou, ik zie sommige van jullie dat is in een relatie met de chocolate brown mannen. Ik zie dat je moet, weet je, open op jezelf. Omdat deze persoon misschien is je soulmate. Oké? Dus zeg maar bijvoorbeeld, je hebt nooit een chocolate brown man ontmoeten. Of weet je, deze persoon opeens is over je pad gekruist. En je zit zo en zegt, nee, weet je, nee. Maar ik kan toch, zilverwan komt in verkeerde kleur en ras, oké? Dus ik zie dat sommige van jullie is gekruispaard met een chocolate brown man, oké? En ik ken een steenbok of een weegschaal of een stierpersoon dat je bent over de weg gekruist met. En je zit om na te denken, is het conventional? Kan dat? Moet ik hier in deze boot stappen? Maar ik kan je zal je zielverwant zijn. Ja, kom raar op, omdat je merkt dat door verschillende culturen, daar is waar je vindt je zielverwant of je twin flame. Is niet eigenlijk in je eigen ras. Soms is het buiten ras. Dus dit kan gebeuren. Dus ik zie dat sommige van jullie is pad gekruist met een steenbokpersoon, een weeskaalpersoon of een stierpersoon. En je zit jezelf af te vragen, is dit mijn soulvlam? Oké? Is dit mijn soulmate? En de mogelijkheid bestond. Oké? Dus however het opkomt voor jou, het is conventional, maar het kan zijn. Oké? Dus soms is het meestal in de laatste tijd dat deze situatie komt op waar je ontmoet je tweelingziel of zo in een ander ras. Dus het is niet zo stom. Het gebeurt en het gebeurt best wel vaker. Oké? Dus we gaan even verder en we gaan even bekijken de energie voor de waterman. Eerst bekijken wij de waterman, dan bekijken wij, de waterman, dan de tweeling, dan de weegschaal. Oké? Dus ik gebruik de stamp beneden, omdat beneden krijg je de tijdstampen van wat is hier en
wat gebeurt voor de Waterman Weegschaal en Tweeling. Oké. Dus we gaan even verder en we gaan even kijken voor de Waterman mensen. Waterman mensen, daar is passie. Daar is heel veel passie. Heel veel passion dat komt op voor jullie Waterman mensen. Maar sommige van jullie komen achter dat je bent vastgebonden aan een groep of een derde party. Maar deze persoon is vastgebonden aan andere mensen. Maar dit is iemand van een past life, oké? Dat is een past life issues. Maar er is heel veel gossip. Er is heel veel kletsen met anderen en deceptive mensen. Dus let hierop, omdat sommige van jullie misschien weten dat een jongen of een meisje is in een andere relatie, maar er is zoveel chemistry tussen u en de persoon. En deze persoon is van een verleden, een vroege leven, dat je kent de persoon. En wat hier gebeurt is dat je vriendinnetje zit daarover te gossip en alles om te zeggen, alle kletsen daarover. Dus wees voorzichtig, omdat daar zijn twee gezichte mensen rond jou, oké? Dus wees voorzichtig. Nou, sommige van jullie was in een relatie, and whatever the issue is with the person, it is a relatie with a boodschappenpersoon and a maakpersoon, okay? Of a bird, of a boodschappenpersoon of a crave persoon. And jullie, this is so it says, jullie hadden heel veel passion, maar wat gebeurt is dat die andere partij of de andere persoon is weggelopen. Of there was a threesome en dan je partner verlaat je voor de andere persoon. Dus wees voorzichtig, Waterman mensen, wat je doet vanwege doordat vergeven. Je moet vergeven iemand. Iemand dat je heeft echt krachtige passion. Echt goed passie met. It was so good. It was ongelooflijk. Ik kan dat. Sommige van jullie gaat de threesome doen en je partner verlaat je voor die andere persoon. En als je bent in een relatie met een boodschappenpersoon of een crave persoon, de mogelijkheid bestaat dat zal gebeuren. En ik zie dat je moet ze vergeven. Het kan voor sommige van jullie in het verleden gebeurd, of het gaat in deze maand van maart gebeurd. Maar de mogelijkheid is hier dat deceptiveness is in een relatie. En dit is iemand dat je ziet. En ik kan dat je ziet deze persoon af en toe, maar deze persoon ziet iemand anders. Dus als je bent in een relatie met een boodschappenpersoon en een crave persoon, wees voorzichtig wat is daar en wat je doet, omdat er some deceptiveness is at a speel. Sommige van jullie, dat is in love triangle. En dat is wanneer je bent met meerdere mensen. Ik zie dat echt sommige van jullie Waterman mensen is opgenomen in een relatie, maar er is een derde partij, of je hebt gekozen in een relatie met andere mensen. Oké, deze zijn love triangle of derde partij. Of je kan kiezen om in sommige van jullie is er is heel veel kennis tussen u en een andere, maar de andere is in een andere relatie of de ander is getrouwd. Maar er is heel veel kennis tussen jullie twee, oké? En het heeft mee te maken met een crave persoon, een weegschaal persoon en een Waterman persoon, oké? Dus sommige van jullie heeft zo een sterke chemistry tussen een crave persoon, een weegschaal persoon of een Waterman persoon. En deze persoon of u is in een andere relatie, oké? Dus daar is een derde partij. Ik ken dat jij bent in een relatie met een van deze personen, maar daar is een tweede partij, want daar is meerdere mensen. Dus daar komt verandering, omdat daar komt bij een derde persoon in de relatie. Whoever
iets speelt en whatever is gebeurd, daar komt verandering en daar komt een derde persoon in deze situatie dat is gespeeld. Dus daar is deceptiveness rond jou. Je kan kiezen voor een relatie met meerdere personen, maar daar is iemand daar dat is zo de chemistry, attractie tussen u en een crave, een weegschaal of een Waterman mensen is zo sterk, maar daar is een derde partij. Dus wees voorzichtig wat gebeurt rond jou, oké? Misschien ben je van op de hoogte, misschien niet, misschien kom je daarachter. Nou, ik zie situatie met mensen van de vorige leven. Kom in, omdat jullie zit op te riep je tweelingziel. En ik zie een boodschappenpersoon en een stier gaat binnenkomen als een ram. Boodschappenpersoon en een ram komt binnen voor jullie, oké? Dus als jullie ben en was aan het riepen van je soulmate of je tweelingvlam, ik zie dat een boodschappenmensen en een rammensen komt binnen voor jullie in deze maand. Dus zeer positief alignment van energy. Het is de juiste mensen als tweeling en twin flame. Nou, dames, even wachten. Wees voorzichtig met je vriendinnetjes en wat je vertelt over je leven. Vanwege dat sommige van jullie dames, je vriendinnetjes, die zit achter jou, over jou te kletsen, oké? En daar zijn informatie over je, de leven, de liefste leven, wat je hebt nou gemerkt en realiseerd dat je vriendinnetje zit over jou te kletsen en vertel alles. Wat jij zit aan één te vertellen of wat jij zit aan je vriendinnetjes te vertellen, die zit altijd te vertellen, oké? Ik ken een tweelingrelatie, daar is iemand in een mask. Dus als je heeft, zoiets als je bent in een same-sex relatie, iemand heeft een mask op, oké? En ik ken mannen of vrouw. Dus als je bent een vrouw en je bent in een same-sex relatie, daar is iemand die niet de waarheid zegt, oké? Daar is iemand dat draagt, iemand draagt een mask, oké? We hebben, sommige van jullie komen in aanraken met een boodschappen en sommige van jullie komen in aanraken met een tweeling. De boodschappen is best wel de beste persoon als je bent op zoek naar een twin flame of een soulmate relatie. De boodschappen is de beste persoon. Maar ik ken dat sommige van jullie is in een relatie met een maakmensen. En daar is zoiets als, is niet dat die vertel je niet alles. Daar is een mask op. Dat betekent dat de persoon is niet open en daar is meer achter de hand dat jij weet. Oké, ik ken een same-sex relatie of het kan gewoon dat je hebt vriendin en vriendinnetjes waar je hebt mee te maken. Ik ken dat een boodschappen en een maakmensen zit over jullie te kletsen. En het gaat over je relatie. Zoiets als je vertelt iets over je relatie. Die zit achter je rug om te kletsen. Dus wees voorzichtig hoe dat zit. En vertel het. Soms is het beter niet te vertellen mensen over je privéleven en je relatie. Oké? Ze gebruik ik of ze bespreek ik achter jou. Of ze gebruik ik tegen jou. Het is best om gewoon hou je privé relatie van ander af. Omdat mensen weten niet wat te bespreken. Oké. Oké. We gaan... hoe zit dat nou? Ja. Ja. Dus, Waterman mensen, ik wens je echt een prachtige maand.
Hij is niet zo slecht, maar het is best niks om te vertellen over je relatie, oké? Want mensen gebruik ik tegen jou, oké? We gaan even bekijken de tweelingmensen. Tweeling. Wat zie ik hier is dat jullie entrepreneur, jonge mensen, is op zoek naar een relatie. Sommigen van jullie zijn in een relatie met een Waterman mensen of een stiermensen. Sommigen van jullie willen een fris relatie. Sommigen van jullie misschien in een relatie. Maar je bent op zoek naar iets fris, iets beter. Dus tweeling. Sommige van jullie kunnen tegenkomen en een waterman mensen of een stier mensen. Oké, of misschien je komt ze tegen, je wil een fris start met een relatie. Of je bent in een relatie en je bent op zoek naar een nieuwe relatie. Dus tweeling, dit kan op allerlei manieren, maar het is zoiets als jullie zijn in een relatie, maar je bent op zoek naar een nieuwe relatie, omdat dit is niet wat je bent op zoek, oké? Dus ik zie verandering komt in relatie voor jullie, omdat het is zoiets is, en dit is voor entrepreneur, like, mensen die zijn tussen de leeftijd van 25, 50. Het is zoiets als je wil een frisse look in je relatie, oké? Dus misschien ben je op zoek omdat je wil. It's zoiets als je relatie is nou stagnant. Er is niks meer. Er is geen groot, niks meer. Je wil een nieuwe, frisse look in je relatie, oké? So it says je wil iemand anders, iemand dat spannend en dat soort of ding. Now, ik zie dat sommige van jullie hebben iemand nieuw ontmoeten of gaat iemand nieuw ontmoeten. Een nieuwe persoon komt best wel in je leven. Ik zie heel veel tekstcommunicatie. Ik ken een ram of een kreefpersoon. Oké, het is een beetje prikkelbaar relatie. However, dat komt op voor jullie. Ik ken zeer prikkelbaar, maar het is hoe jij daar even kan samenwerken. Ik zie communicatie. Communicatie is duidelijk tussen u en deze persoon. As it is a steer of a vispersoon. Nou, pas even op, omdat jullie zijn tweeling. Het is beter dat je gaat met een vuurmens, oké? Of een aardemensen. Maar het is zeer prikkelbaar wanneer. Maar heel veel mensen, heel veel tweelingen willen met kreefmensen gaan. Maar is doordat kreef is in je zodiac chart, je birth chart. En dat is de reden waarom zijn zoveel van jullie is aangetrokken bij kreefmensen, maar het is niet de juiste match, oké? Dus nieuwe liefde komt in en ik zie heel veel van jullie zit even te teksten. En dat is best wel goed. Communicatie is goed. Jullie vinden elkaar best wel lief. Nou, jonge mensen dat is getrouwd. Ik zie dat jullie moet echt dadelijk gaan praten met elkaar. Daar is discussie. Er zijn situaties dat je moet even in de lucht brengt. However, dat conversatie opkomt. Maar je moet praten hard tegen hart. Dat betekent dat je gaat eerlijk oprechten met de persoon dat je bent getrouwd met. Want daar is mogelijkheid van issues en situaties in je huwelijk dat komt op als je bent getrouwd met een ram of een kreef. Want jullie hebben echt issues met deze mensen, ram en kreef. Als je bent getrouwd met een ram of een kreef, daar is definitely issues met je huwelijk, in je huwelijk, dat je moet echt dadelijk met elkaar gaan praten en issues en situaties in je huwelijk kan even oplossen. Omdat dat zie ik gebeurt voor jullie. Dat wordt een grote issues voor mensen die zijn getrouwd of samenwonen. Je krijgt een issue als je bent in een relatie met een ram of kreefmensen. En je moet dadelijk gaan vertellen wat je wil van je partner. Even goed communiceren. Now, positive alignment van energy voor jullie tweeling. Omdat de tweeling vlam komt op. Dus sommige van jullie nieuw liefde komt in. En deze nieuw liefde is tweeling vlam. Ik zie heel veel attractie
met een Leo. Sommigen van jullie is heel veel attractie tussen u en een Leo. En deze Leo kan je twin vlam. Oké? Ik zie dat jullie zitten zelf te vragen. Als een kreef is je tweelingvlam. Nee, de kreef is niet de tweelingvlam. Oké? Kreef kan creëren dat soort of energy around jou. Omdat misschien heb je heel veel kreef in je birth chart. En je bent zo connect of je trekt ze aan jou. Oké, de kreefmensen. Maar kreef is niet echt een tweelingziel. Het is meer de vuurmensen, de opposite zijn van jou. En de kreef is niet de opposite zijn. Oké, maar sommige van jullie een nieuwe vlam komt in je leven. Tweelingvlam komt in jullie leven. Dat is zeer goed, zeer positief. En dit wordt positief voor jullie tweeling. Dus leuke maand, nieuwe liefde en tweelingvlam. Dus geniet van je maand. Maak mensen. We gaan even kijken de weegskalmensen. Weegskalmensen, zeer positief weegskalmensen. Daar is de mogelijkheid van huwelijk. Jonge mensen, misschien word je gevraagd de eind te gaan trouwen. Dus sommige van jullie dames wordt gevraagd de eind van gaan trouwen. En dit is best wel goed. De energie van jullie weegschaal is hier, maar jullie zijn connected met de maakmensen. Sommige van jullie willen gaan trouwen met de maakmensen of met de weegschaalmensen. Maar de huwelijk is hier. Het bestand dat sommige van jullie wordt gevraagd de hand te gaan trouwen. Oké? Sommige van jullie wordt verloofd. En dit is best wel goed, omdat dit is wat jullie was op zoek naar. En dit gaat best wel gebeuren. Dan, ik zie heel veel daten, maar het is codependent. Dat betekent dat je bent op zoek naar ander. Je bent sommige van jullie wil niet alleen staan, niet alleen zijn. Sommige van jullie is net vrij van je huwelijk of je long-term relatie. En nou ben je op zoek. Dus je bent op zoek naar voor sommige van jullie help, maar voor sommige van jullie is op zoek naar vriendschap of niet alleen te zijn. Oké? Sommige van jullie komen tegen aan een weegskalpersoon of een kreefpersoon of een maakpersoon. Oké? Dus however dat speelt en however dat gebeurt. Deze zijn de mensen dat heel veel van jullie gaat echt op zoek naar iemand. En dit is best wel positief. However dat speelt is een zeer positief alignment van energy. Want daar ben je op zoek naar een nieuwe persoon. Je wil gewoon daten voor de tijd. Maar je komt tegen heel veel leuke mensen. Maar is meer mensen van je hetzelfde sterbeeld of dat soort of a ding. Maar ik zie ook de tweeling. Dat jullie gaat echt connect met de tweeling. Tweeling zal en kan goed zijn. Dus heel veel van jullie is op zoek naar iemand nieuw. Omdat jullie wil niet alleen zijn. Nou, positive alignment van energies. Sommige van jullie is in een relatie. Het voelt goed en je vraagt jezelf af, is het een tweelingrelatie? Ja. Sommige van jullie gaat even iemand nieuw ontmoeten. Dit is echt iemand dat is zeer lief. Het is een scorpionnetje. Sommige van jullie is een stiermensen. Oké? Dus deze mensen komen in je leven en deze mensen gaan je zo beschermd en zo echt beschermd. Whoever deze persoon doet, die gaat je beschermd. Oké? En in een positieve manier. However het gebeurt, die ga je echt beschermd. Dus sommige van jullie misschien komen in aanraking met de scorpion. Sommige van jullie met de stiermensen of een boodschapperpersoon. De boodschapper is best wel je tweelingziel. Dus als je een boodschapper ontmoet, het is best wel je tweelingziel. Oké? Dus nieuwe liefde, kom in voor jullie. En weet je, true liefde is met een ander sterbeeld.
niet die opposite zijn, maar iemand dat is best wel daar voor jou en ga je beschermt in alles wat je doet, oké? De soulmate, ziel, ja, de zielverwan, de zielmaatjes, dat komt binnen. Het komt binnen via een boodschapperpersoon, oké? Dus als jullie vragen of een boodschapperpersoon is je tweelingziel, ja, het is een ja. Sommige van jullie gaat iemand ontmoeten. En de persoon is een waterman of een weegschaal, oké? En deze persoon brengt stability in your world. Dus sommige van jullie gaat een waterman of een weegschaalpersoon. En als je bent in een relatie met een waterman of een weegschaal, is dat de universe heeft deze persoon in je leven gebracht. Dus soms zit je in relatie en opeens realiseer je, hey, je relatie is best wel goed, omdat het is zoiets als je bent door zoveel moeilijke tijd, zoveel moeilijke relatie en opeens iemand bracht iemand in je leven en je gaat opeens realiseren, joh, deze persoon is bestemd voor mij. Dus het is zoiets als in deze maand, als de persoon is een waterman of een weegschaal, je gaat even realiseren dat de universe heeft deze persoon echt voor mij gebracht in mijn leven voor een reden. En je gaat even zien dat deze persoon is zo goed voor jou, omdat deze persoon snap je. En jullie kunnen goed overweg gaan. En je gaat even waarderen de relatie tussen u en deze persoon. Oké? Nou, sommige van jullie kennen deze persoon kan van een onderculte of ras. Maar je gaat even realiseren dat deze persoon leert je zoveel dingen. Oké? En zit je te helpen door zoveel issues en situaties. En zo ga je bijkomen. Oké? Dus het is best wel een maand, dames en heren. Geniet daarvan. En ik ga zeggen namaste. Tot de volgende keer.